Dus het weer leuk op school heel dan. Minder ik neeënbandjes? Ja. Ja. Neeënbandjes. Ja? Maar Lois weer net. Nee, Lois is nog naar de grote school, hè? Ja, heel goed. Ja, naar dezelfde school als Jara. Ja. Lois komt je vanmiddag. Hey vrouwje. Hallo. Hoe weer het op school deze 3 jaren? Leuk. En Lois, welke kleur was toen? Was toen gewoon wit papier of was toen een gekleurd papier? Ik wil roze. Ga je niks zo zin dat de baby komt, vrouwje? Ja. Ja, lekker de kroep en de flesje aan. Ja. Dit is een kruk weer. Wat is ze? Mijn bjemkes. Wat voor naam hebben we al hier al jaren? Ja, heel prettig. Neem eens een Noah, Adam, Luke, Liam, Mees, Luca, Sam. Oeh, leuk, leuk, leuk. Ik ben benieuwd dat er dadelijk tussen zit. Maar weer een snoepje. Ja, Zaken hier al je snoepjes kregen van squallen. Maar je bent met uitziek. Zaken had je wat?